Vandaag in Limbourgeois. André Rieu kijkt terug op een moeilijk coronajaar en hoopvol vooruit naar 2022. Ja, André, inmiddels Kerstmis 2021. Hou je de jaren nog een beetje uit elkaar? Want, Ik denk dat jij het zegt. 21, hè? Ja. Nu. Ja, ja. en toen dacht je van, nou ja, toen hebben we nog op het Vrijthof 2020, dus vorig jaar gestaan van, ja, non de Dieu dat het nu niet door kan gaan. En, Ja. Maar in het MAC 2020, dan staan we er zeker. Ja, en we waren echt volop. Ik heb alles gerepeteerd, we waren klaar. Echt, helemaal. Nou ja, toen was dan weer de focus op, ja, Vrijthof 21, dat moet zeker lukken. Ja, toen dachten we het Vrijthof gaat door. Ja, toen ging het weer niet door. En nu komt die nieuwe variant. Maar luister, ik zeg het altijd, ik blijf positief en dat is ook echt zo. Ja. Ten eerste hebben we een paar goede jaren gehad. Ja. Dus ja, ik kan niet anders zeggen, daar ben ik natuurlijk ontzettend blij om. Als dit allemaal gebeurd was in het jaar van Schönbrunn, dan zaten we hier nog niet. Nee. En gelukkig leven we in een land, en daar ben ik echt blij om, dat de regering daar miljarden voor over heeft om ons allemaal overeind te houden. Ja, dat is gewoon fantastisch. Zonder dat was ik er niet meer geweest. Nee, althans het bedrijf niet. Aan de andere kant ben ik ook een positief persoon en ik denk gewoon, ik weet, dit gaat over. Als je nu bijvoorbeeld met die nieuwe variant waar iedereen in de paniek schiet, je wordt weliswaar, het is verschrikkelijk besmettelijk, maar je wordt niet zo ziek. Maar ik blijf erbij, ik ben een positief persoon, dus we hebben het ook heel druk gehad. Zoals ik zei, we hebben in de studio heel veel compilaties gemaakt van al die specials die we hebben. Van landen, Guatemala en in Duitsland en Zuid-Amerika, die vroegen, heb je niks leuks voor de mensen? Nou, dat hadden we, dus we hebben zoveel specials. En daar hebben we leuke compilaties van gemaakt in de studio en daar waren ze heel blij mee. Plus natuurlijk op kantoor al die concerten maar weer, want we dachten eerst 1 jaar. Nee, het wordt nog een jaar, hupsakee, weer een jaar verschuiven. Al die data zoeken, al die afspraken, dat is veel werk. En heb je nooit, want ik hoor dat sommige mensen wel eens zeggen van ja, god, ik ben benieuwd of die dan nog wel terugkomt na corona. Zie ik eruit alsof ik met pensioen ga? Nee, ik weet dat dat niet zo is, maar... Nee, dat is niet zo. Ik ben helemaal gezond, ik voel me gezond, ik voel me jong. Ik ga de hele dag met die jonge mensen van het orkest om en dat doet me heel goed. Dat helpt enorm. En, ja, ik ga gewoon door. Gewoon door. Wat dacht je? Nog 40 jaar. En dan daarna ga ik in de politiek, denk ik. Ja. Dan word je minister van Gezondheid als opvolger van. Ben je trouwens toevallig nog de afgelopen dagen in Maastricht geweest? Want je komt geen mens tegen. Het is zeker stilletjes, ja. Ik heb ook te doen met al die mensen die ingekocht hebben nou. En, het is toch verschrikkelijk, hè? Het is toch verschrikkelijk. Maar je hebt in ieder geval nog even een mooi moment gehad deze maand nog voor de televisie met Max, neem ik aan. In Abu Dhabi. Fantastisch. Ja, ik heb natuurlijk zitten kijken en ik dacht ik was aan het koken. Ik dacht ik zag die Hamilton maar vooraan. Ik denk, ik ga weer even verder. In één keer hoorde ik, wat gebeurt de laatste minuut? Dat was wel super spannend, ja. Ontzettend chic.
En ja, dat is natuurlijk een glazen bol, je weet het niet, maar toch 2022, wat gaat het worden? Je bedoelt of ik toekomst kan voorspellen wat betreft het virus, dat kan ik niet. Nee, maar ik heb wel goede hoop. Ja. Hè? Ik grijp terug op wat ik daarnet zei. Ik denk dat het een afzwakkend virus is. En ten tweede gaan we in maart naar Amerika. En dat moet lukken? Ja, zoals het er nu uitziet gaat het gewoon door. Daarna gaan we naar Engeland, een grote tour, en dan Denemarken. En ik denk dat we weer gewoon, weliswaar met mondkapjes en QR-code, maar god, we moeten er proberen langzaam uit te komen. Ja. En dan toch hopelijk eindelijk weer ook op het Vrijthof. En het Vrijthof natuurlijk, ja. Dus nu het komend jaar, dan gaat er wel wat gebeuren, denk je wel. En ja, ik denk het zeker. Ik denk het zeker. Ja. Maar ook al wordt het niet, ik bedoel, mijn orkest en Marge en ik, en Pierre, we zijn één grote familie. We blijven bij elkaar en we zorgen dat we eigenlijk klaar staan om op de bühne te springen. Want dat doen we. Wij zijn klaar. We kunnen ieder moment op de bühne springen en weer door.